Nou, Nieuwmarkt is ook de precisielandbouw. We kunnen ook drones voor worden gebruikt. Je kan van alles meten vanuit de lucht. Daar gebruiken we multispectrale camera's voor. En dan maak je een soort van kaart, zeg maar, van een akker. Dat kan zijn met aardappels of met tarwe of met mais. En dan zie je aan de hand van de fotosynthese die plaatsvindt hoe gezond elk deel is van je akker. En nou, het idee is dat je dan een kaart hebt met de gezondheid. En dan maak je dan vervolgens weer een kaart van een taakkaart voor de trekker. En die bepaalt dan hoeveel waar je wat gaat strooien. Dus meer mest daar, meer fosfor ergens anders, meer zout. Nou, dat is het hele. Op die manier kun je de opbrengst verhogen met behulp van drones. Hier achter me zie je verschillende databronnen eigenlijk die we gebruiken. En het verhaal wat je net hebt gehoord van de Drone Company, dat zijn de multispectrale beelden die wij van hun binnenkrijgen. Kijk, ik klik heel even door. We hebben bijvoorbeeld weerparameters die we doorkrijgen. We hebben kennis van de telers die we gebruiken. Daarnaast is er perceelhistorie die op internet te vinden is, hè, van een boerenbunde bijvoorbeeld. En waar we net over hebben gehad, is de drone. Daarnaast zijn er nogal wat andere zaken die we erin meenemen, zoals hoogtemetingen. We hebben plantsapmonsters. Dat koppelen we aan de informatie die we in de grond vinden. En zo kan je, zeg maar, verbanden gaan leggen, kan je de connecties eigenlijk gaan aanbrengen in de verschillende datalagen die we opbouwen. En uiteindelijk is het product een taakkaart. Hier zie je nog een taakkaart die echt geüpload is in de machine. Die is nog vrij simpel. En hier zie je de versie zoals we hem willen gaan implementeren. We vliegen, we interpreteren de status en we geven een digitaal advies wat de boer met een druk op de knop kan uitvoeren. Het lijkt me raar als het niet groter wordt, want het is precies landbouw. We kunnen veel meer meten, veel meer zien vanuit de lucht. En uiteindelijk daarmee ook de opbrengst verhogen van een bepaalde vierkante meter. Het kan niet anders dan dat meer wordt ingezet. Ja, nu zie je vaak dat de wetgeving niet alles toelaat. We mogen niet verder dan 500 meter, niet automatisch vliegen. Dat is wel wat een boer uiteindelijk wil, dat hij gewoon op een knop drukt en dat ding meet complete akker in. Het is een beetje een hype aan het worden, hè? Sinds de opkomst van GPS is het eigenlijk wel in een razend tempo gegroeid, maar echt geen één partij really cracked the code. Het is nog zo dat we met Agrifac bijvoorbeeld, staat hier ook op de beurs, die zijn nu bezig met een prototype van een spuitmachine die je op nozzle niveau kan doseren. Dus dan ga je al naar een stukje extra toepasbaarheid toe. Het gaat hoe dan ook verder en het gaat in vogelvlucht zometeen.